voor Juleke dat je maar alvast in. Want ik weet dat er heel veel Julekes zijn zien. Wie heeft hij Juleke? Wie heeft hij Juleke? Ja, gaan ze weer allemaal heen. Let op, kom met z'n allen zingen. Dit is het verhaal. Een manneke, zusje en vier. Altijd in een pak krevat met beurs. Maar zag ze terug. Hier is de beste van de ganse elf van de 11 natuur. Frans Limburg is met haar gemaakt. En ogen. 6, 7 akkerwegen is er alleen maar een werk. Frans morgens vroeg. Maar zondags naar het werk. Je Juleke nog niet naar bed. Naar de thee, zie zo sterk. En dan zijn we nog Hey! we gaan eens een keer de bovenste toeren. Dan is hier de lolligste wet. Het is een boetige groene. Dat is onze zangtalent. Zoek je dan nog lange tinoren. De koffie komt dan in die stop. En van in de lage oren. Eerst is over als in de kop. Oké, kom allemaal zakken, allemaal tuukjes, allemaal de ganse friethof. Kom op, zak, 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 zak. Er zitten camera's op de grond. Zakken allemaal, zak, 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 zak. Ja, ja, allemaal, anders kan je niet zingen. Buffet blijft leeg de stemming zachte. De ganse 11 van de 11e minste zieden samen. En de 12e van de 12. En Henk Hover en Chantal van Zundert, die zijn toekomstbouwer. En jouw Julekes. Het ganse op ganse streek, gans Limburg iedereen ik met. Wij suggeer die lol bewaren. Nu eet er een lift naar het buffet. Wow! Stop!